wat? Ja, Danny. Je Schuil, hè? Jongen van Schuil. Schuil, Ja. Niels. Ja, Niels Schuil. Hartstikke mooi zeg. Niels Schuil brengt de stand voor Lemmer op 1-0. Dag heren. Piet Burgers is een vreselijke flinke man. Unicum, zeg ik. Hij is altijd heel erg betrokken overal bij. Sowieso bij Lemmer. Hij is voorzitter hier geweest. Hij heeft deze tribune opgericht en hij doet nog van alles. Dames en heren, luisteraars, goedemiddag. U bent verbonden met het sportpark Lemse Vaart, waar we gaan kijken naar de wedstrijd Lemmer-Warga. Ik ben Piet Burgers, ik ben 93 jaar en ik ben dus voor Radio Spannenburg maak ik verslagen van de voetbalwedstrijden van Lemmer. Lemmer heeft de bal, terug naar Romkema. Wat gaat Romkema doen? Die neemt hem mee. Looi, wat gaat hij doen? Zet hem voor. En daar wordt hij weggekopt door de verdediger en ingeschopt door... Je moet rekenen, ik loop al 80 jaar op de voetbalvelden. Van mijn 8e jaar af. Mooi, hè? Maar nooit als voetballer, toch? Nee, ik heb nooit kunnen voetballen, want ik ben altijd invalide geweest. Ik had als jongen van 2 jaar had ik al een verbrijzelde knie. Helemaal door de infectie. En ik mocht nooit voetballen, ik mocht alleen maar kijken naar voetballen. En toen ben ik scheidsrechter geworden. Dat ding staat ook uit, hoor. Hij brandt niet. Wat zeg je? Hij moet er branden. Ik ben jaren en jaren door Radio Lemsterland geïnterviewd geworden. Toen ik nog in de voetballerij zat, hè? Leider van Lemmer, voorzitter van Lemmer, scheidsrechter. En toen was ik 80 en toen interviewden ze me weer. En toen zeiden ze, wil je niet wat voor ons gaan doen? Ik dacht, vind ik hartstikke leuk, zeg, dat ga ik doen. Dus toen heb ik dit gedaan. Ja, prima. Wij liggen hier altijd in een deuk. Wat had hij de laatste keer ook alweer? Vorige week was het. Nee, die keer ervoor. Inderdaad. Klokje. Ze hebben tijd in of ze hebben trek in een slokje of Ja, zo. weet ik het, maar in ieder geval. Ja, hij brengt het wel heel leuk. Hij brengt het altijd heel leuk. Het is altijd de leider van die geweest, van het eerste elftal. En een goede leider, ik hoor je. Het is een Amsterdam, maar wij hebben van die wat Friesen nodig. Hij koert volle bed op een vuurtje. Nou, we een Amsterdammer zijn. Maar het is altijd wel een gezellige mooie. En fanatiek, hè? Hallo, versta je mij? Versta je me nou beter? We zitten langs de lijn, we hebben groot bezoek van de tv en nu doet ons apparaat het niet. En dat is wel jammer, maar inmiddels is er 71 minuten gespeeld in de wedstrijd de Lemmer tegen Warga. En de stand is gebracht op dit moment 6-0 voor Lemmer. Wacht. Wat hij hier bewerkstelligd heeft, dat is natuurlijk grandioos. Alleen de manier waarop, ja, dat is voor de echte Lemster, is dat toch wel eens moeilijk te aanvaarden. Hoe bedoel je de manier waarop? Het directe, vuist op tafel, samen het en net oors. Dan op Zamstad, ja, krijg de kleren, vent, het moet zo. Ja. Ze gaan onverdroten voort. En ze spelen echt niet van moeder, ik kom thuis, want we hebben toch al gewonnen. Maar die... Oh, nee! Misschien dat Wilfred Gené toevallig naar televisie Friesland gaat zitten kijken, want hij woont, dat is een Fries. Ze hebben mij nog steeds eens beloofd dat ik bij hun aan tafel mocht komen zitten. En als hij dit ziet, misschien dat hij dan zegt, nou, laten we die oude pik maar eens even pakken. Goeie. Goeiedag. Ben je onder, man? Nou, dat doen we nog knap. En dus wat fan van Jovink en de Voeder Beatles? Ja, hij heeft wel eens even wat connecties in mij, nou. Ja. Dan moet je er eens even heen. Wat voor connecties dan? De feestvieren en dat soort spulletjes. Ja, dan ben je wel wat een feestvierder? Ja, maar we graag even heen, ja. Hoeveel bier drinkt dat dan, jong?
Nou, dan moet ik de seizoen al litten, nou. Ik weet tellen ze nooit in ieder geval. Dat zou je aan het einde van de beurs worden, nou. Oh ja, op het einde van de beurs. Ja, dan is het meestal wel genoeg geweest. Hoe oud best? Ik ben 40. Ja. Dan ben ik misschien die ben, weet ik vol 24 of 30 en dan hou ze op. Ja, dat kan. Maar dat is 6 na je hem terug. Ja, het leven begint pas bij 40, zeggen ze de meesten daar nou. Dat heb ik juist het jaar, dus... Ben je juist de 40 worden dan? Ja, ik ben juist de 40 worden, ja. Inderdaad. Hoe is dat? Ja, niks zoals het zo is, hè? Nee. Dus wist je net van plan om die dan nooit te gedragen? Ja, ik weet net, ben er regels voor? Nou, nee. Nee, dat dacht ik, nee. Dus, doe gewoon mijn ding en dan... zie je wat wil je.